Het gekreun wil ik graag horen. Daar gaat onze muziek toch over? Daar moet je trots op zijn trouwens. Hoe moet je uitbuiten ook? Nou zou ik zo graag willen dat jullie met mij meeknippen op je vinger. Dus we zingen die lik en vervolgens tik je heel sikkies mee. Tanka, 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 tanka. Nee zo, nee niet knippen, maar tellen, tellen. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Dat wil ik graag van jullie allemaal zien. Die hand wil ik zien allemaal. Hè? Ja, stop eens even. Kunnen we met z'n allen gelijk lopen? Het is veel leuker trouwens. 1, 2, 3, 4, 1. Ta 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 ta. Je hand wil ik zien. Het onderzoeken en het ontdekken, het speelavontuur, dat zit veel meer in de improvisatiemuziek dan in natuurlijk in de traditionele muziek. Omdat er andere waarden en normen gelden. Improviseren, dat wil zeggen dingen bedenken die nog volkomen nieuw zijn, hoe tussen haakjes je dat ook mogen invullen. En het reproduceren van de grote meesters van honderden jaren her. En ook hedendaagse, dat zijn twee grote uitersten. Maar omdat wij natuurlijk in een cultuur leven van een clownerie, van heb ik jou daar, onze alles hetzelfde in de pas, en vooruit niet, vooral niet even buiten de pas lopen, want dan stel je aan en dan val je buiten de orde. Jazzmuziek is dus eigenlijk per definitie het spelen van improvisatieklanken. Een soort van verzetsmuziek, waarbij je toch ook een beetje opstelt tegen wat er klinkt allemaal. Bedrijf nou schromatiek tot aan de derde toon. Ta, dus tussen ta ta ta. En niet verder gaan, ja? Daar gaat hij. Ja, maar kun je dat wat langzamer doen? Dus in een glijende beweging. Denk maar aan een paling. Denk maar aan een paling. Daar gaat hij. Langzaam, langzaam. Niet te snel, niet te snel. Klaar. Ja, nog een keer. Oh, oh, oh. Nog een keer. Ta, bijvoorbeeld zo. Ta. Heel moeilijk hoor. Probeer zo langzaam als je kan. Maar dat er wel een stijging in zit. Daar gaat ie. Tot drie. We nemen wel adem ze nu en dan. Anders val je achterover. Hou vast, hou vast. Je bent er nog niet hoor. Bijna ben je er. En dan stil blijven staan op drie. De grondtoon is ta, ta, fantastisch, ja, dat is gek, dat oefenen ze op niet één conservatorium. Er is bij de octopedians ook een soort strijd aan de gang, waarbij mensen proberen beter te spelen dan hun buurman of buurvrouw, hè? Ja, en gelukkig maar, want dat zet natuurlijk ideeën over vrijblijvendheid en ze zijn van de straat behoorlijk op de tocht. Kijk, als je die open workshop waar mensen laten zien wat ze in huis hebben, dat creëert ook een hele gezonde concurrentiepositie ten opzichte van elkaar.
Want ieder wil excelleren. Toch. Binnen dat raamwerk wat ik dan in de gaten hou... dat er niet over de ruggen van de buurvrouw of de buurman wordt heen gewalst. Ik heb die structuur in handen. Dus ik vorm en stuur dat hele proces. Maar in beginsel is iedereen natuurlijk waanzinnig ambitieus. Aan de ene kant, maar ook bang om het te laten tonen... ten opzichte van zo'n uitgestalde poppenkast. Dat is ook heel ingewikkeld. Er zijn verschillende dingen aan de hand... die avond een enorme dynamische spanning geven. Dat is echt fascinerend om te zien hoe dat gaat. Dat houdt me bezig. Je gebruikt helemaal geen bladmuziek bij de Octopedians. Vind je dat niet nodig? In beginsel niet, omdat het heel veel muzikanten belemmert in het vinden van leuke dingen. Omdat, dat is een stukje muziekpsychologie, vind ik, de terreur van de noten eigenlijk. Dat mensen zich verschuilen achter zo'n notenbeeld als zijnde van, denk erom, het ligt niet aan mij... Maar het gaat om de noten. Daar gaat het om. Je moet niet bij mij zijn hoor, je moet bij de noten zijn. Dat schept zo'n ontzettende vervreemding. En als je niet met noten werkt, maar met klank... heel veel mensen vertrouwd met klank en ritme maken en zingen... dan gaat die communicatie twee keer zo snel als dat je dat met noten doet. Ik ben dus niet vies van noten, alleen in een veel later stadium. Niet in het beginstadium. Dan moet je dus met klank werken. Deze mensen nu ook bij de boventoon komen spelen, als ze dat willen? In principe wel. Alleen worden er in dat orkest natuurlijk eisen gesteld. Aan klank, toonvorming, notenlezen. Gevoel, een redelijk ontwikkeld vormgevoel. Daar wel dus. Ja. Zondag dan gingen de ramen open in de Jordaan. En dan had je zo'n bel canto programma, was zo België. En daar klonken dan de meest fantastische melodieën. En iedereen gierde dat ook gewoon mee op straat. Ja, dat is misschien een heel romantisch beeld wat ik geef... maar het was natuurlijk wel een keihard leven. Er werd echt bittere armoede geleden. Alleen Jordaners zijn zo trots dat geen hond dat alsjeblieft mag merken. Mijn vader speelde accordeon, ja. Dat was gewoon een schippersklavier, hè? Knoppen, zo'n 32 rij, een tweerijertje. Had hij dat geleerd?
Nee, dat leerde je jezelf. Want geld om les te geven was er niet, hè. Dat was in de crisistijd. Nou, dat ding, dat heeft hij een keer of twee, drie beleend. Dat noemde je de lommerd. En dan als er dan weer geld was, dan haalde mijn moeder het ding weer terug. En als er geen poel meer was, dan bracht ze het naar de lommerd. Nee, iedereen zong. Ja, mijn moeder zong ook als een engeltje. Zingen en gitaar spelen. Op een gegeven moment dan kreeg ik een buurjongen. Die speelde ook accordeon. En die jongen was ontzettend handig. En die heeft een gitaar voor mij in elkaar gebouwd. Maar het was zo zwaar als dit bureau, dat ding. En daar sneden we brood op en daar speelden we... Hij werd ook gebruikt als een raket, ja, een racket. We deden er echt van alles mee. Hij kon ook in de gracht, kon hij ook, en dan ging ik erop zitten. Zo, dat is echt zo'n jokkel. Ja. Had jij toen al een idee wat je wilde worden? Nee. Dat is allemaal via een glijdende schaal is dat gegaan. Ik werd het gewoon. Ik dacht daar nooit over na. Wanneer je in een heel billy club speelde, dan was je natuurlijk... Send me the pillow that you dream on. Maar je had ook de mazzel dat je in een club waar flink geswingd werd. En dan kon je de hele avond ook een rolstand tetteren. Maar ook om verschillende shows, een rock'n'roll show en een heel Billy show. Ja, dit was voor de Amerikanen, heb ik deze band gedaan. De landen die vervolgens bij het orkest van José Marcello uit Vinkeveen optreden in het Deutsche Theater in München. Voor de Münchense brandweer, dat was op maandag. Totdat op een gegeven moment... ik in de gaten kreeg dat ik optrad voor een club van West-Duitse revanchisten. Met Strauss aan het hoofd. Die Beierse Kotbeier. En die daar met een van zijn dames voor mij voorbij zweefde. Waarbij ik een kotsneiging kreeg. En toen dacht ik, nou is afgelopen. Toen zijn we naar huis gegaan.